zal de voetjes even laten zien. Tot de midden. Yo mensen, welkom bij een nieuwe video hier op het kanaal Floris. Laat een like achter. Ben jij nog niet geabonneerd? Abonneer zeker op mijn kanaal voor meer video's. Het worden zieke video's. Volg je me nog niet op Instagram? Volg me op Instagram FlorisVU. Twitter FlorisVUU. Alles staat ook in de beschrijving. Maar laten we beginnen, want ik heb een knallende ruzie, beetje overdreven, een ruzie gehad met Royalistic. En het is een leuk verhaal, dit is een soort storytime video. Dus wil je meer storytime video's zien, laat zeker een like achter. En bedankt voor de feedback op de vorige video, hierdoor kan ik mijn video's verbeteren. Mensen zeiden soms te veel editen, mensen zeiden soms niet te veel random dingen. Creëer je eigen stijl, ga ik zeker dus doen. Dus bedankt voor de feedback, laat ook zeker een feedback achter op deze video. Voordat wij gaan beginnen trouwens, nou niet een shout-out naar Royalistic, maar ik wil wel zeggen, ik heb helemaal niks met Royalistic in de zin van dat ik ruzie heb met hem, boos op hem ben, jaloers op hem ben, hij heeft wel heel veel subs. En als je een Fortnite video met mij op wil nemen, mag best natuurlijk, ik kan niet heel goed Fortnite, zou wel leuk zijn. Oké, maar wij gaan dus in ieder geval beginnen. Ik heb er heel veel zin in deze video, maar om deze video dus echt even af te trappen, moeten wij terug naar 15 april 2017. We zijn terug in de tijd, jongens. En moet je even kijken. Mijn kanaal zag er toen zo uit. 39.000 abonnees had ik. En er was een winactie op de YouTube Gathering. Namelijk, weet je wat? Ik laat het mijn eigen zelf een jaar geleden dus uitleggen. Ik dus hier op 15 april ga het even voor jullie uitleggen. Ik ga even lekker meeluisteren. Want er was een winactie op de YouTube Gathering. Ik leg het hier uit. Help me, boys. Jullie moeten stemmen. We gaan het zien. Bij een nieuwe video hield K Corps jou vandaag een nieuwe video. En dit is heel belangrijk. Als een wedstrijd gaan we namelijk. Want de YouTube Gathering komt eraan. Ja. Die is heel dichtbij al. En je kan er naartoe gaan als special guest. Als je meer dan 100.000 abonnees hebt. Maar ik heb niet meer dan 100.000 abonnees. Maar er is een actie. En als je die wint, mag je er naartoe gaan met minder dan 100.000 abonnees. Okay. Als special guest. Dat wil ik. Ik wil die winnen. Ja. En jullie kunnen mij helpen. Ik maak elke dag een video voor jullie. Dus alsjeblieft, help me eventjes. Heel erg sympathiek, Kweek. Oké, let's go. Voor één klein dingetje terug. Wat moet je dan doen? Vraag jullie af. Nou, er staat in de beschrijving. En vast ook ergens in de reactie. Staat een link naar een YouTube pagina. En als je die daarop klikt. Ik doe het eventjes voor mijn mobiel. Ik heb erop geklikt. Kijk. Dan kom je naar de YouTube. Of de Facebook pagina. Van Dutch YouTube Gathering. En dan scroll je omlaag. Het kan ook. Ik praat nu nog steeds hetzelfde. Op de computer natuurlijk. Okay. Scroll je omlaag, scroll je omlaag, scroll je omlaag. Let op. Omlaag. En dan zie je deze post. En op deze post worden de reacties geplaatst. En degene met de meeste reacties. Ik ga niet de hele video kijken waar het dus eigenlijk om draait. Je moest dus een reactie achterlaten onder deze post. Degene met de meeste likes wint. En wat win je dan? Je mag als special guest naar de YouTube Gathering. En dan mag je chillen met grote YouTubers terwijl je zelf een kleine YouTuber bent. Dat is eigenlijk het hele ding. Ja, Royalistic had toen nog ineens 100k. En ik 39k. Maar ik was deze wedstrijd aan het winnen. Ik kan zien hoeveel stemmen ik hier had. Chris van Pelt, een goede vriend van mij, had dus mijn reactie geplaatst, Corps Royale. En ik had bijna 1400 likes. Royalistic stond op 754 likes. Ik was dus aan het winnen met Royalistic. Maar toen gebeurde er iets. We gaan even door naar Royalistic's video. Die van 18 april is, 3 dagen later. En dan gaat hij een beetje uitleggen dat hij eerst heel veel aan het stemmen was. Of ervoor zorgde dat hij heel veel stemmen kreeg. Maar hij won niet van mij dus. Maar toen gebeurde er wat. We gaan even kijken. Morgen Royalistic. Toch best wel een groot ding. En daarom deed ik ook mee. Op zondag kwam ik erachter dat dit er was. Dat deze actie er was. En toen begon ik ook gelijk met het meedoen in deze actie. En ook echt vol overtuiging met het delen van deze post met jullie kijkers. En deze post werd ook echt basaal door jullie opgepikt. Hij deed ook zeker goed. Ik ging op zondag live en we hadden echt superveel kijkers. Volgens mij had ik er rond de 6 à 800. Besef, 6 à 800 kijkers. Die vent nu. Ik kijk zijn streams diep, maar volgens mij heeft hij echt 10k kijkers soms op één keer. Het is echt niet normaal hoe groot deze jongen geworden is in jaar. En maar jullie waren allemaal massaal mee aan het doen met het liken. Jullie waren allemaal super enthousiast. Heel erg tof om te zien. Nog steeds bedankt daarvoor. Het was geweldig. En op die zondag wisten we daardoor ook al gewoon gelijk rond de 300 à 400 likes te bemachtigen. Maar dat was dus niet genoeg. Spoel ik even door, want toen gebeurde er wat. Let op, en nu gaat hij ook over mij praten. Let op. Nog een keer live gegaan, dus 2 keer in totaal. 2 keer zelfs. En ik heb dus die video geplaatst en het werkte echt supergoed. Ik kreeg zoveel likes.
ongelooflijk. Alleen. Tot 5 uur 's middags ongeveer stond ik nog steeds geen eerste. Had ik minder likes dan de nummer 1. Maar de nummer 1, de comment van de nummer 1 werd dus verwijderd. Ja. Omdat hij zich niet aan de regels had En ik was toch een beginnende YouTuber. Ik was echt een beetje... Ik had nog weinig verstand van YouTube. Wat allemaal wel en niet mocht. Ik was gewoon iemand met heel veel views. Want ik had gewoon in een dag 40k, 50k views. Kan je niet voorstellen nu. Omdat Clash Royale ook gewoon dus heel goed ging. Maar ik heb dus een fout gemaakt. En Realistic heeft die fout niet gemaakt. Maar ik wel. Waardoor ik dus uit de wedstrijd gegooid werd. Let op. Houden. Ik zal de footage even laten zien. Tot en met dinsdag... Deze video heb ik trouwens al verwijderd. Je gaat zien waarom. 12 uur. Dus we hebben niet zo heel veel tijd meer. Dus alsjeblieft, maak anders nog een account aan. Vraag aan de andere mensen. Als je heel erg vet bent, maak natuurlijk nog meer accounts aan. Of ga je nog even vragen aan vrienden of wat dan ook. Maar we moeten blijven... Daar verneuk ik het voor mezelf. Even... liken. Goed, in deze video konden jullie dus zien dat hij zijn kijkers aanspoorde om meerdere accounts te maken, meerdere Facebook-accounts, om daar vervolgens die comment van hem mee te liken, zodat hij... Maar dat was niet eens mijn bedoeling. Ik zei dat gewoon heel snel. Soms praat ik heel snel en dan zeg ik eigenlijk dingen waarvan ik denk, ja, had ik eigenlijk niet moeten zeggen. Maar ja. Meer likes zou krijgen. Alleen... was dit natuurlijk niet de bedoeling, omdat hier door gewoon een soort van vals gespeeld werd, omdat er fake accounts zijn Facebook comment gingen liken. En daarom was het niet helemaal meer geldig en werd hij gedisqualificeerd. Dit zorgde ervoor dat ik in één keer op plek 1 stond. Oké, nou ga ik het even verder vertellen, want deze video duurt 13 minuten. Maar ik werd er dus uitgekukeld gewoon en ik blijf zeggen, had ik dat nooit gezegd, die woorden van... maak een andere account, had ik alsnog gewonnen, weet ik zeker, want ik stond zo dik bovenaan toen. Had ik nog steeds gewonnen... en was ik daar dus gewoon als special guest heen gegaan. Maar puur omdat ik dat nu zei, werd er gecheckt voor fake likes. Anders was daar nooit naar gecheckt, weet ik heel erg zeker. Maar puur omdat ik dat dus zei, gingen mensen naar de YouTube-gathering Facebooken van... die Corps Royale, welke gek is dat? Hij heeft niet eens 40k abonnees, maar hij staat wel eerste. Hoe kan dat? Hij gebruikt vast fake likes. Nee, ik had gewoon heel veel fans, jongens. Nee, maar dus daarom... ben ik dus gedisqualificeerd, heel erg jammer. En stond Realistic opeens op 1... Maar toen kreeg Realistic ook fake stemmen. En dat heeft hij zelf nooit in zijn video gezegd van... ga fake stemmen. Maar kennelijk hebben fake mensen op hem lopen stemmen... om hem dus ook uit de wedstrijd te halen... of gewoon om hem ook te supporten. En dan vertelt hij hier dat hij niemand wil aanwijzen. Maar volgens mij denkt hij dat dat dus mijn fans waren. Maar we gaan het even... ik heb dat nooit gezegd trouwens. We gaan even zien wat hij erover vertelt. Let op. Ooit. Nooit omgevraagd. Hij had nooit gevraagd dus om fake likes. En toen heeft hij dus gezegd dat hij mij niet kon laten winnen. We hebben het nu over Eelco. Die heeft dus gezegd tegen Realistic, je mag niet meer winnen. Want jij hebt ook fake likes. En je hebt meer fake likes dan de nummer 2. Dus we gooien jou eruit. Omdat er dus heel veel fake accounts bij zaten. En hij dat gewoon niet kon doen. Wat ik begrijp. Maar goed, ik voel me natuurlijk wel een beetje de dupe ervan. Omdat ik daar zelf geen invloed op heb gehad. En er blijkbaar dus heel veel fake accounts mijn post zijn gaan liken. Wie erachter zit, niemand weet het. Ik ga hier ook niet in mijn video gokken. Of wat dan ook. Want het maakt verder niet uit. Voor mij dacht hij stiekem wel in zijn hartje van... nou ja, volgens mij waren de fans wel flores. Maar ik ga het maar niet noemen. Wat is geweest. En ik hou er sowieso niet van om naar mensen te wijzen. Van jij bent de schuld. Of wat dan ook. Jullie weten dat ik niet zo ben. Dus dat zal ik ook niet doen. Maar hij is uiteindelijk er heel goed uitgekomen. Want hij gewoon in dit gevecht. In deze discussie. In deze wedstrijd. De verstandigste geweest is. Maar nog eventjes om het laatste. Is wel grappig had hij gemaakt. Vond ik wel leuk om te laten zien. Hier had ons een comment gezegd van... stem allemaal op Corps Royale. Let op. Dit is wel grappig hoe hij dat aanpakt. Wil ik het nog even laten zien. Let op. Team trots op de veterans van het Discord. Trots kijk. Op iedereen die mee heeft gedaan. Jullie zijn dit echt... was trouwens niet een fan van mij. Ik heb niet gezegd dat deze vent dat moest doen. Maar kijk even. Toppers. Dank jullie wel. Goed, mag ik dan op het allerlaatste van de video nog even jullie aandacht voor deze fantastische YouTuber die het mij denk ik niet heel erg gunde. Het gaat namelijk om TurtleNL. Kom maar hier met die reactie, Yatzee! Iedereen... Goed, dit is de reactie. Hij is namelijk van TurtleNL. Ja. Die wist dit heel erg mooi achter mijn rug om te vertellen in de Killer J stafruimte. Namelijk, iedereen op de Dutch YouTube Gathering Facebook is een actie bezig voor special guest YouTuber. Welke reactie de meeste likes heeft, wint de special guest kaart van. Kan iedereen eventjes... Corps Royale liken. Puur zodat hij meer likes houdt dan Royal Fistic. De grap. Zo slecht. Maar ik vond het wel leuk dat hij dat er ook even in zijn video had gezet. Nou ja, voor de rest vond ik wel heel chill dat de kijkers van Realistic en mij... toen had ik echt heel veel fans. Ik weet niet hoe, maar ik had heel veel fans.
Ik was toen gewoon veel grappiger dan nu, denk ik. Maar in ieder geval had ik toen heel veel likes. Heel veel fans. Gelukkig hebben mijn fans, Realistic fans, niet tegen elkaar opgebotst. Realistic heeft het dus goed opgelost. En hij heeft uiteindelijk nog allemaal dingen gekregen. Ik heb het gewoon echt voor mezelf volledig verpest. Maar dat was de storytime. Ik weet zeker dat heel veel mensen dit niet wisten. En het wel leuk is, ik doe even deze headset af hoor. Dat het wel leuk is dat ik dit een keer vertel. Want ik denk echt dat meer dan de helft dit nog niet wist. Dit is een storytime. Hoe ik dus ruzie, een wedstrijd, hoe je het ook wil noemen, had met Realistic dus. En ja, geen hard feelings dus naar Realistic. Dat wil ik wel even zeggen. Het was gewoon even leuk om dit verhaal te vertellen. Willen jullie meer storytime? Laat het zeker achter in de comments. Heb je nou genoten van de video? Laat een like achter. En ik zie jullie allemaal maandag 5 uur weer dus. Vaste uploads. Lekker top. Ik zie jullie allemaal maandag 5 uur. En tot dan mensen.